even zo erop gaan lakken. Maar wie geweldig is dat je op ook respectabele leeftijd. Ja, ik ben pas 57. Oké. Ja. Dan, Daar geloven dan hier. nee, maar dan ben ik 24. Ja, kijk, Ja. dat dacht ik al. Dat dacht ik al. Nee, maar dat je het ganse dorp nog rond krost. Ja, maar ik pak ook pauze, hè? Op pauze. Ja. Oh, kijk. Zo, Zo. Nou, laat de wereld maar nog voorbij gaan. je kunt toch niet op me alleen, hè? Nee, we zien van de Avro zien we. Ja, dat van de Tros dat. Ja, de Daarom Tros. staat er ook onderweg op. Ja, de grootste familie van Nederland, dat zien Ja, we. ja. Nee, maar dat ding is van alle gemakken voorzien. Hè. Er zit verlichting op. Ja, ook Veilig Verkeer Nederland, ANWB, ja. Oh, dat geeft het gaan niet. Kijk. Kijk. Maar ik wist trouwens niet dat dure Duitse luxemerk, waar we de naam niet van zullen nemen, met de bekende ster, Ja, dat die ook rollators maken. ja. Goh, En die doen ze met taaierepjes vastzetten. kijk. Duitse taairepjes. Dat deed de kleinzoon dan, hè. Oh, is dit zo handig? Die is handig, ja. Oh, en dan doet hij opa zijn rollator een beetje pimpen. Ja, we gaan nu een metertje erop boeren. Kijk. Maar dat is dan alleen voor de pauze, denk ik, hè? Oude horen ken ik goed. Ja, dat heb ik al lang in de gaten. Oude horen ken ik goed. Ik ben 12 jaar melkboer geweest in Spouwberg. Ah, Dus, oh, dat is de tweede melkboer die we sinds kort... SRV-man, hè. Ja. Dus in welke periode wordt hij in Spouwbeek dan... Oh god, toen de Mercado, net begonnen, of de Miro. Ja, ik ben niet van hij. Ja, Dus dan moet je me even... Een paar jaar geleden. In de jaren 70. In de jaren 70. Ik ben nu karamellen dat, hè. Ja. Goed door, ik heb geen meer, dus. Dus dat kunnen we vergeten, jongens. Ja. Maar Jammer. ik heb wel andere reclame. Eens even kijken. Ja? Ja. Dat mogen we ook. Ja, maar dat dus- mogen we niet zeggen. Ja, Een kleine hint voor die wagen te poetsen, hè. wacht, als ik het nou zo laat zien, Rudy, dan maken we geen reclame. Kijk. En dan wies ze direct naar de auto. Rudy, jij krijgt... Ja, die liggen lekker in de hand. Is anti-slip. Ja, Dat is een... dus ik sterk overal voor. Geen god nooit de deur uit zonder pennen. En potlood zonder punt. En potlood zonder punt. Ja, Ja, en karamelletjes. aldaar, 2 stuks. Meer kreeg ik niet. Hey, je zei het, in de jaren 70 wordt geen melkboer hier in de deur. SRV-man, hè. SRV-man. Wie oud zijn die kinderen dan nou? Van ik, Ja, van de melkboer. 46. Kijk. Dat schudt het allemaal zo uit de mouwen, hè? Ja. Oude dag, hè. Ja. Ze met 57 en kinderen van 46. Maar waar is dat zo dat waar is de SRV-man populair in die tijd? Ja, totdat de Mercado kwam. En toen was het afgelopen, toen waren we te duur. En wat ziet je toen gaan doen? Vrachtwagen. Ze hebben een vrachtwagen gaan rijden. Eerder een dag op en neer naar Koblenz? Nee, naar Kochem. Kochem. Ja, overal. Overal en nergens. Nou, ik had eigenlijk gedacht, je zegt dus vrachtwagenchauffeur. Ik doe eigenlijk van dat je toen professioneel buitenredner ziet geworden. Nee, daar was Pierre Knoops nog voor. Tomme. Pierre, leeft Pierre nog? Leeft het wel nog, hè? Nee, Pierre is 2 jaar. 2 jaar Oh. geleden is Pierre. Ja. Dus wat dat betreft, je kent nog, je ziet pas 57. Ja, maar ik hou niet van carnaval. Ik hou wel van een glas... Dan giet het Ja, dat karamelletje. Jongen, ik kreeg wel een nieuwe, hè? Ja, dat is goed. Wanneer? Ja, gewoon regelen.
Ja, Ik vind een mooie uitzending van Ongerweeg in ruil voor een zakje karamelletjes, waar we de naam ook niet van gaan nemen. ja, wel een zak van 400 gram, niet van 250. En dan doen we dat, we zien bij Alain zien we niet zo kranterig. Ja, dan doe ik toch maar 2 van 400. Ja. Kijk, dat gevoel voor zaken, dat is er nooit uitgegaan, hè? Nee, dat zal er ook nooit doodgaan. Loop maar gauw door, want die zijn gek aan het weer hier. Maar, Stel het eens. nou, met de vrachtwagen, waar ziet je dan zo overal geweest, internationaal ook? Ja, niet overal in Spanje of zo, maar gewoon... Maar dan word je ook wel eens meerdere dagen van huis. nee, gelukkig niet. Oh, Kost niet zonder de vrouw, hè. Dat moet er uitknippen, hè. ja. Je wordt gelukkig getrouwd. Zie je wel gelukkig, je wordt getrouwd. 51 jaar pas. Nee! Ja. Oh, En het mooiste was, vorig jaar waren we 50 jaar getrouwd. En dan kregen we schrijven van de gemeente van Beek. En dan kregen we dit jaar weer. Ik zeg, ja, maar ik ben maar 1 keer 50 jaar getrouwd en niet 2 keer. Hè. Toen belde ik op. Nou, net of die het in Kullen horen donderen. Hoe kan dat dan nou? Ik zeg, ja, ik heb het niet geschreven. nee. Jullie hebben het. Ik zeg, maar ja, het is de gemeente. Hè. Achteraf komt dat wel door. Hè. Dat is nog niet binnen. Hè. Zo snel zijn ze niet. Hè. Dus waarschijnlijk volgend jaar weer een brief. We hebben ze kans op. Op zich wel leuk. Ja. Dat je ieder jaar Ja, dan... maar wat heb ik aan het brief? Er zit niks in. Nee. Nee. Ja, Heb je ook geen zak karamelletjes gekregen niks, van de gemeente? helemaal niks. Jent en op en nada. Oh. Maar op zich wel leuk dat je dan ieder jaar tot in lengte van dagen herinnerd Ja, wordt ik- aan ik- die 50-jarige Ik heb bruiloft. getekend tot 105. Daar heb Alleen, je- ik heb nog geen mail terug. Ik heb nog geen mail terug. Heb je wel het goede Ja. e-mailadres gehad? Ja, ik heb het in hoofdletters en zonder hoofdletters gestuurd. Nog niks? Het komt niet aan. Het is, Ja, maar de hadden druk, hè? ja, het is ver, hè. Ik weet niet of het... Ja, draadloos, hè? ja, ik ga je al met de AWACS willen doen, maar... Nee, commercieel doen ze niet aan. Oh, dus die Nee. bezorgen geen verzoekjes? Nee, we zeiden, al, nu heb ze kans dat corona daar een stokje versteekt. Nou ja, corona is ook maar iets wat gevonden is. Hè. Oh, Ja, daar is de wereld dus overbevolkt. Er moeten mensen weg, hè. denk je dat echt? Dat weet ik wel zeker. Ja? Dat weet ik wel zeker. Maar heb je in de omgeving geen mensen weg zien dan bellen vallen ze door? weer voor de koffie. Of het is de gemeente? Ach, dat is de kleinzoon. Ja. Hoi Niels. Niels. Ik sta hier met de jongens van L1 te moeren. Kijk maar. Ah, Niels! Alleen? Ja. Hoi. En dat komt op de televisie, Niels. Ja, oh nee. Oh wee. Opa, is dat Niels van de Tie Raps? Ja. Hé Niels! Ja? Dat heeft ze mooi gemaakt op de rollator, jong. Ja? Nou wordt er verlegen. Ja, Niels, het is serieus, jong. Ja? Kom maar erbij. Ja, L1, hè. Die kunnen me even ondersteunen, dat heb ze nog. Oh ja. Niels, ik moet ophangen, hè. Ja, bel me als je toen ziet. Jo, hoi. Hoi. Nou, dan moet ik even met gaan spotten. In het vliegveld. Oh, En vorige week zaterdag ik wel met het vliegtuig wat een beetje problemen nou met de motor. Hè? en wordt je toen door? Ja, Heb je er iets van gezien? Nee. Niet? hij is gewoon vertrokken. En we hebben hem nagekeken en net foto's gemaakt. Totdat er een klein stipje was, dus ook geen steekvlam. Ver heb je dat niet gezien, want je had zo'n lens op het toestel, dus dat kent er wel geen. Weer hè? Niels. Ja. Wie al is hè? 15. 15? Nog. En dan al zo'n serieuze spotter. Ja, och, daar was er gek van. Weer of geen weer, spotten zal die. Maar volgens mij is ze wel dol op opa, of nee?
Als ik dat zo huur. Kan ze wel zeggen, ja. Ja, Ja, ja. Het is geen verkeerde. je ziet een leuk stel samen. Verzin het, ja, toch hè. Snorreman. Moet Ja. je snor afscheren? Pas de volgende week, pas de volgende week. Oh, Dan gaat alles eraf. ja, ik, ben, Heb ik, je al hey, een afspraak? ik ben gisteren geweest. Hey, dit wordt toch pas een maand uitgezonden, dus maak nog geen zorg. Allemaal wordt gisteren goed gezond, dat maakt me niks uit. Nee, niet dat dadelijk de knippolitie bij jou in de Dat ze deur maar stiert. komen. Ja, Gewoon TD hè, TD. tondeus. Dat zeker. Ja, zeker, ja. Ziet je ook in een echte spouwbiks, hè? Of Ja, spouwbikken een echte kwakker. Ja, ik niet. Al 70 jaar. En een kwakert? 70 jaar al, Ze- ja. Ziet je 70? Ja, zeggen ze de mensen. Dat zit in de pas. Ja, maar En dan dat, nog op dat fietsje Ja, dat rondcrossen. is er beweging blijven. maar dat is hobby hè. Ja, dat is hobby. waar. Ik heb dat vroeger wel al altijd gedaan. Vroeger toen ik nog jong was. Ja, dan kun je voor een hobby hebben. Ja, Ik heb nog meer hobby's. Maar dat is de bier. Ik ben nu ook Hey, klaar met. meneer, dat is niet goed hè. Ja, maar ik heb dat tegen bewaarden. Als de politie komt, dan zeg je, ik ben net gevallen. Het is net gevallen, ja. Hey, kijk. Johan, net dat. Je hebt zeker ook geen hond, maar wel een lien. Ja, zeker. Ja. De hond in het begin altijd weggelopen. Ja, zeker. Dat was chic. Zo is En net dat. dan, hè. Ja. Rutte bezeggen zich ook al met alles. Ja, ik denk, wat is het toch na? Is dat van Rutte? Ik denk het wel. Ah,